sapig, maar zo. Nou even lekker volhouden, ja? En? Thank you all! Ja, ze is eerlijk, auditiedwaan als je tussen de 12 en de 15 binnen is best spannend. Het begint met muziekmaatje. Muzikus Kees van der Meer helpt om het muzikale druk te krijgen. Even rug op steen, je Mick. Even lekker goed voor het jongen. Even een lightje naar de camera. De band in de Squall-televisieserie IK maakt dus echt speel je kennen. En waar wit wordt het dan ik wel een echte band. Het doel is echt om er echt serieus mee aan de gang te gaan en echt te proberen er een leuke band van te maken. Dit is inderdaad misschien aan zijn optredens houden zelf wat ik maak. IK is een programma van Squall-televisie. In de serie maakt de band van alles mooi en dus moet er acteerd worden. Dat is de volgende sessie. Actie. Hey Kaya, hoe is het? Ja, zelfs altijd vanzelf. Wanneer denkt je van, dit is hem of haar? Ja, dat is heel moeilijk. Het is heel moeilijk te zien. Ja, je komt er door de lens heen inderdaad. Hè? En ja, soms dan zie je mensen op straat erin en dan verwacht je er niks van. En dan staan ze voor de camera en dan in één keer boem, dan staan ze er. Nou, dat soort momenten zie je weer natuurlijk. Alleen het is net alleen in de kop, dan moet ik goed acteren kunnen. Je moet het leeuwen, hè? Oerst, soeren, voeterje, dat er beter oppassen moet en zo. Hoe schat je kansen in, Joet? Hoe schat je je kansen in? Maar moeten jullie wel omheen dansen? Als het, er zijn niet zo heel veel jongens, volgens mij. In deze groep in ieder geval niet. Dat klopt, dat is een voordeel. Dat is inderdaad een voordeel. Dus dat is voor mij ook weer een sprankje hoop. Ik zit krijg in een squalband een 3 weken. Dus het zou hartstikke leuk zijn om nou echt in een film tot het zien wat kist. Net. Is er wel tijd voor om nog te acteren? Nou ja, om te acteren dan. Ik doe nog kranten, maar die steeds aanst al omdat ik echt nog verder wil mooi acteren. De serie is van Takom Mooi al bij de omroep te zien. Stopt. Mooi blik op